mensen, ze denken me te kennen. Ze geloven alles wat anderen ze vertellen. Dat is de reden dat ik me niet zo snel kan hechten. Ze lullen tories, maar weten niet wat ze zeggen. Fake motherfuckers, ik ben niet down met ze. Het liefst zou ik al die fucking choppies smekken. Altijd weer de vraag, wie is er echt met me? Wie kan ik om 2 uur in de nacht opbellen? Weten dat ze klaarstaan om mij te komen helpen. Als ik problemen heb, zullen zij me dan beschermen? Mijn vriendenkring beperkt, vertrouw alleen de echte. Moet er zeker van zijn dat zij mijn bek ook hebben. Nakkie die is echt, dat weet ik nu wel zeker. Blind vertrouwen, niemand kent me beter. We hebben shit meegemaakt, ik zal het nooit vergeten. Ik zou een kogel voor je vangen broer, dat moet je weten. Remco is daar wanneer je hem nodig hebt. Een van de weinigen, sowieso respect. Als hij het moeilijk heeft, ben ik er ook voor hem. En al deze herinneringen gaan sowieso niet weg. Ryan is als mijn kleine broertje, kan altijd met hem praten. En als er dan wat is, kan je alles aan me vragen. Soms gaat het kloten, de laatste tijd wat vaker. Maar fuck dat, we gaan er wat van maken.